Dat hebben we gerealiseerd uiteindelijk door, die kop was natuurlijk niks meer straf gegaan, dus een hele nieuwe glazen kop opgekomen. Iemand noemde dat een beetje, hoe moet je dat zeggen, een beetje verwijtend van de spaarlamp van Bussum, maar dat heb ik een beetje als geuzennaam beschouwd. En om het complex haalbaar te maken, was het nodig om ook nieuwbouw erachter te maken. Want zo'n watertoren alleen, daar kan heel weinig kantoorruimte in. En het kost heel veel geld om het weer een beetje fatsoenlijk te maken. Dus we hebben uiteindelijk een heel stuk paviljoen, een bijna glazen paviljoen, in het landschap daarachter gezet. En het landschap daarachter is eigenlijk een natuurlandschap, ligt in een natuurgebied. En op die wijze hebben wij het project neergezet. Ook nauw overleg met het Goois Natuurreservaat, omdat dat natuurlijk je buren zijn waar je heel nadrukkelijk mee moet praten. En die extreme duurzaamheid, dat komt voor een belangrijk deel op energiegebied. We zijn een energie-neutraal gebouw, we hebben geen CO2-uitstoot, althans geen CO2-uitstoot die bijdraagt aan broeikaseffect. En we hebben in het materiaalkeuze steeds zo gedaan dat wij in principe het altijd weer kunnen demonteren. Dus niet slopen, maar kunnen demonteren en weer kunnen hergebruiken, alle systemen.